onze gildeheer, de voorzitter van het Triumfant, de heer Jan Schreus, de districtsraadsleden, meneer Beelman, genodigden gildebroeders, gildezusters, welkom in Van Gogh Village Nuenen. Sint-Anna-Gilde Nuendorp heeft wat te vieren en u heeft de moeite genomen. Wij willen vandaag met u eraan herinnerd worden dat wij enkele eeuwen met elkaar als Sint-Anna-Gilde weerbaarheid en plezier met elkaar verenigen. Bij ons kon men leren schieten, velden, trommen, etc. om het plezier, maar ook om het dorp en de kerk te verdedigen als het nodig zou zijn. Een sociale functie in de maatschappij. En die sociale functie heeft ons Gilde altijd gehouden en staat ook voor de toekomst hoog in ons vaandel. Zorg zo voor leven in Nuenen en in de brouwerij. Laten we hopen dat dat bindmiddel stand houdt ook in de toekomst. We hebben elkaar dikwijls nodig. Oude zowel als jonge gildebroeders en gildezusters. We hebben elkaar heel veel nodig. Zeker de jeugdige gildebroeders en zusters. De 20ers en de 30ers, die hebben het houvast nodig en vinden dat dikwijls bij het Gilde. Natuurlijk feliciteer ik ook weer op dit moment het Sint-Anna-Gilde Nuendorp. Ik heb dat dit jaar, dit feestjaar, al een paar keer mogen doen. En gisteravond tijdens de receptie heb ik ook gezegd tegen het Sint-Anna-Gilde dat zij in die 400 jaar hun traditie natuurlijk altijd met goede tijden en wat minder goede tijden altijd overeind hebben kunnen houden. En zie vandaag hoe trots het Sint-Anna-Gilde Nuendorp hier staat. En dat te midden van de andere gilden. De andere 4 gilden die onze gemeente rijk is. En natuurlijk de gastgilden uit de andere kringen. Het is zo dat gilden zorgen voor traditie. Ze zorgen voor traditie, zoals we net hebben kunnen zien, de massale opmars. Werkelijk schitterend om dat weer mee te maken. Maar ze zorgen ook voor traditie in normen en waarden. En het is belangrijk, ook in deze tijd, nee, juist in deze tijd, om die normen en waarden te bewaren en weer door te geven naar nieuwe generaties. En als we dan hier op het veld ook jeugdige gildebroeders en gildezusters zien, dan mogen we trots zijn op het feit dat de gilden er steeds meer in slagen om jongeren te binden. Niet dat dat karwei klaar is, want wie de gemiddelde leeftijd verder bekijkt, die ziet dat er nog veel werk verzet moet worden om nog meer jongeren te binden. Maar het begin is er. En ik denk dat dat belangrijk is, dames en heren. Want wij willen over 400 jaar, niet dat wij dat zullen meemaken, zullen we ook weer willen zien dat gilden springlevend, niet meer op deze accommodatie waarschijnlijk, al is het zo mooi, maar dat gilden springlevend de tradities van toen en van nu en van dan weer in combinatie gaan brengen. Vendeliers, zwaai uw vendel voor God, koningin en vaderland.